Bij Eegmariep kunnen maar raakrieden worden op een stuk lang dat onder wet roen is. Het is hartstikke sterk, hè? Maar een centimeter of jouw, ja, maar dit is wel vertrouwd. Hartstikke vertrouwd. Zag je er maar net eerst terug in? Maar binnen die rechtsleerten, Ja. want dat is net vertrouwd. Nee, maar dan geven we net in de lengte van een veert, maar dan geven we gewoon dwaze oeren en we hebben wat gang. Ja, want het is een grijder die is een beetje onderhoen. Ja, hier zit maar 5, 6 centimeter water op. Dus je kan een muis het eens verdrinken, dat is het een van wij. Nou, de temperatuur zakken, dan wil je in mijn gleun niet. Ja, dan begint het bloed te stromen. Ja. Dat is net te geloven. Oh, ik wel daar. Oh, ik gewoon, maar als het water maar net stroomt, dan sliet het ijs, maar dan begint het bloed te stromen. En dan mat je het ijs op. Dan maakt het ijs op. Maar dat is pure gekte. Ja, maar dat hebben we nou toch in Friesland aanstaan en buiten Friesland. Ik had het aanstaan wat dikker wordt het ijs en men kan op een sled niet rijden op een maarten, dan komen ze hier alle weer heen. Ik oud-sprint en marathonkampioen Matten Hoekstra is er een van de eersten bij. Om te beginnen is het schitterend. Morgen op naar de wierde. Morgen op het nou Ja, morgen op naar de wierde. Dat kan nou nog krek net. Dan kunnen we hier morgen even starten. En dan gaan we morgen naar de wierde. Op een Riepsterke polder, dat traditioneel het eerste rieden wordt, vindt juist de eerste weerhalzen al op het ijs te vinden. Ik doe het wordt voorzichtig gewoon het ijs inspecteert. De winterse fruitzichten van deze week zijn goed. Het lijkt erop dat er dan op heel iets meer plekken in Friesland de reden uit het vet kennen.